niet zomaar elkaar... Goedemorgen. Goedemorgen. Wat ben je aan het doen dan? Toestemming voor gevraagd? Wil je wel Nederlands praten? Oh, Friese omroep zeker? ja, omdat Jeetje. Friesland inderdaad. Jeetje, in Harlingen spreken ze geen Fries. Nee? Wat voor... Zij is wel een Fries. Nee, ik ben een Harlinger. Dus, Nou, je, zeg het eens. dus je bent echte Harlingers? Dus Nee. Nee? Wat ben je dan wol? Een mens. Oh, Nou, ja. we hebben de honden uitgelaten en we hebben elkaar ontmoet. En dat is mooi, want als mensen hier samen gaan lopen, dan ontmoeten die honden elkaar, de mensen ontmoeten elkaar. Ja, Moet je niet een sjaal om. ja, maar ja, dat is al zo, hè? Je bent een Fries, hè? Die kunnen tegen zonder sjaal. Nee, ik niet, hoor. Nee. Nee. Sta je gewoon te sterven. Ja, te plekken. Ja. Nou, stel eens een vraag aan die mevrouw. Waar hadden jullie het over? Wij hadden het over het leven en over mannen. Oh, En over in hoeverre kun je gekwetst worden. En we kwamen erachter dat mannen minder kunnen kwetsen in bepaalde mate dan vrouwen. oké. En ik gaf het voorbeeld dat mannen niet zo goed zijn in messen slijpen, maar vrouwen wel. Aha, En maar symbolisch is dit, hè? ja. En hoe gingen wij dan daar voor de rest in ons levenspad mee om? Nou, zover waren we om dan te zeggen van nou, met sommigen stoppen we. En toen zei ik van nou, wanneer stop je dan? Wanneer weet je dat je moet stoppen? Nou, ik zeg ja, dat weet je eigenlijk niet. Want zolang je het blijft proberen, dan is er natuurlijk nog hoop in vriendschap of in de ontwikkeling van vriendschap of liefde. Ja, ja. En nou, die conclusie hadden we eigenlijk. Dus Wauw. jullie treffen het dat jullie mannen zijn, want Ja, anders was het had het er niet zo rooskleurig voor gestaan. maar ik dacht er komt nu iets van, we hadden het over het weer of over voetbal of zo. Nee, maar het is nee gewoon wij zijn wel van de diepgang. Ja? Ja, Wauw, ja. Vanmorgen hadden we de kerk geweest, kaarsje opgestoken, Rooms-Katholieke kerk hier. oké. Dus nou, en ja, ik denk dat spiritualiteit wel een heel belangrijk ding is om de dag mee te beginnen. Maar daar hebben misschien mensen het niet zoveel over. Nee, Zou kunnen. nee. Maar die denkt dus wel veel na? Ja, altijd nadenken. Moet meer nagedacht worden. Ja? En meer gezwaaid worden naar elkaar. Nadenken en zwaaien. Nou, bedankt. We gaan elkaar zien. Doeg! Hey, ik zie je. Ja, graag. Hoi, hoi. En zwaaien, hè? Zwaaien, denk ik.